Goedemorgen allemaal, welkom vandaag bij de dubbele buikspierkwartier. Wat we gaan doen vandaag is heel veel buikspieren, 30 minuten lang. Zorg ervoor dat je, wat je nodig hebt, is eigenlijk gewoon een matje, als je dat fijn vindt om te trainen, en een handdoekje of zoiets, om dan over de vloer te kunnen glijden, want dat is echt een van de beste bewegingen die je kan maken voor je buik, is met een handdoekje. Zo, we gaan als eerst beginnen met jumping jacks, om het lichaam helemaal warm te maken. Alright, goed, we gaan beginnen, Jesse. Vandaag ben ik met Jesse voor de buikspier workout. En ja, Jesse heeft uitstekende conditie, dus het wordt makkelijk voor haar. We beginnen met jumping jacks. 3, 2, 1 en jumping jacks. Heel goed, 25 seconden. Atjes. Maak het af. 2, 1, en dan ga je even liggen. Handen onder de rug, schouders van de grond af. En dan ga je vanuit daar een fietsende beweging maken. Begin over 5, 4, 3, 2, 1. Ah, let's go. Goed zo. Kijk inderdaad goed naar je buik. Ellebogen. Die zijn plat op de grond. Yes. Yes. En dan breng je van op naar onder. Trek je tenen naar je toe en de knieën gaan langs je lichaam, dan hoor je geen pak meer. Knieën langs elkaar. Stenen omhoog. Ja, recht omhoog. Autistisch, recht omhoog. Ja. Goed zo. Ga maar door, 20 seconden. Dadelijk oefening 2, dezelfde oefening, alleen met beide benen tegelijkertijd naar de borst brengen. En dan weer lang maken. En go! Even lang maken. Maak je lichaam lang, Jesse. Yes, been lang. Dan gaan we naar oefening 2, 2, 1 en go. Trek het in en lang. Alle bogen weer goed. Alle bogen goed. Ja. Maak het lang. Dan trek het in. Tenen constant naar je toe trekken. Ja, vanuit daar. Yes, en terug. En adem uit. Knieën bij elkaar houden. Tegen elkaar aan. Yes, goed zo. Netjes. 35 seconden. Alle boog correct houden. Netjes. 25 seconden nog. Nice. Nog 10 seconden te gaan nog. Kom op. Bij deze volgende oefening. Alboog hetzelfde weer. Yes. Dan trek je je knieën naar de borst toe. Nee. Been omhoog. En omlaag gestrekt. Nee. Trek je knieën in. Benen omhoog. En omlaag gestrekt. Ja. Trek het in. Omhoog. En omlaag gestrekt. Als je omlaag gaat, adem goed uit. Hè? Dus omhoog de benen. En dan langzaam gestrekt. En trek het in. Goed zo. Op. Langzaam omlaag. Niet op de grond komen. Succes. Nice. Heel goed.
Zoals je ziet, deze is zwaar. Op. Ah, langzaam. Goed zo. Dit is perfect. Goede uitvoering allemaal. Yes, belangrijk. Vijf, vier, drie, twee, één. Hier ga je liggen met. Handen onder de billen. Yes, onderrug op de grondplaat. Benen zijn omhoog. Dan van hier ga je eigenlijk omhoog schoppen. Kick-ups. Boom. Boom. Van adem uit. Goed zo. Bovenste buikspieren. Die gaan kapot. Yes. En let's go. Veertig seconden te gaan. Kom op. Volhouden, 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 volhouden. 10 seconden. Dan gaan we. 5, 4, 3, 2, 1. Oké. Goed. De volgende. Hebben we het been gestrekt. Tijdens de buikspieren. Zo kom je voor rechts zitten. Yes. En dan ga je weer liggen. Yes. Goed. Zoals je ziet bij Jessie, ze zet de schouders niet op de grond. Dan komt ze meteen terug. Yes. Tot het middenrug en dan meteen weer naar boven. Yes, goed zo. Tenen zijn naar je toe getrokken. En dit blijven herhalen, blijven herhalen. Goed. Yes, 40 seconden te gaan. Niet stoppen. Dit is 60% voor je rugspieren, want dit moeten we ook trainen, zeg maar, om een strakke buik te hebben. Moet je ook dus je rugspieren ook trainen. 60% voor de rug en 40% voor de buik. Wanneer je naar achteren gaat, zorg alsjeblieft dat je langzaam naar achteren gaat en dan weer explosief naar boven komt. Benen blijven gestrekt, trek je knieën niet in, dat ga je te veel helpen, dat moeten we niet hebben. Je hebt nu geen benen, alright? Voor de volgende oefening zet je je voeten bij het matje, dan kom je omhoog, yes. Hop, tik je met één hand, één voet, bam, ga je liggen weer en dan tik je de andere voet weer, boom. Yes, heel goed. Blijf herhalen, blijf bezig. Netjes. En dan breng je twist in en dan ga je weer terug. Netjes. Goede uitvoering allemaal, netjes, ziet goed uit. Awesome. Ja goed, 25 seconden. En twist. Goed zo. Uitadem, uitadem. Lekker mooi gaan, yes. Goed. Netjes. Maak het af. 4, 3, 2, 1. Oké, dan ga je liggen. Dan heb je één hand achter je, deze hand achter je nek, deze op de grond, deze hand op de grond. Knie strekken en dan trek je hier naartoe, kom maar op. Boom, aan de hele tijd hetzelfde been. Boom, there you go. Yes, boom. En als je omhoog komt, twist echt goed in, zodat de knie echt up en down. De andere hand, de opposite hand, is gewoon op de grond, want die blijft daar. Boom. En terug. Nice. 35 seconden. Goed zo. En dan spreken we af dat je explosief je elleboog naar de knie brengt. En dan langzaam maak je je lichaam laag. Hop, langzaam maak je je lichaam laag. Zoals je bij Jesse ziet, zie je dat ook langzaam. En dan weer explosief trek je de knie naar de elleboog toe. 15 seconden. En dan gaan we naar de andere kant. Yes, keep repeating it. Blijf herhalen. Voordat we naar de andere kant moeten.
4, 3, 2, 1, aanboom. Dus, maak je lichaam lang, altijd even lang maken. Dan strek even die buikspieren, je onderen. We zijn 5 minuten bezig en hebben we de eerste kwartier gehad. Let's go. Boom. Breng het in en lang. Breng het in en lang. Heel goed, breng het in en lang. Netjes. 10 seconden te gaan. Here we go. Nice. Daar 30 seconden. Maak je elleboog goed naar achteren. Ja, breng je elleboog goed naar achteren en boom. Heel goed. Nice. Netjes. Goed bezig allemaal. Hoppa. Breng die schouder goed omhoog. 10 seconden. Gaan we het afmaken. 5, 4, 3, 2, 1, bam. Dan zit je beide handen achter je nek. Een bicycle crunch. Dus dan ga je om en om. Wachten. Goed. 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 Alle boven naar achteren. Handen achter je oren. Ja, ja, ja. Anders ga je je nek. Let me go. Bam. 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 Goed zo. En beide voeten schoppen richting mijn voet. Go, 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 go. Zo, naar mijn voet. Naar mijn voet. Deze voet. Goed. Goed, there you go. Juist. Juist, niet naar de zijkant stoppen. Kom op. Arm op, everybody's dying. Yes, there you go. Niet te hoog komen, Quinten. Niet te hoog komen. Kleine bewegingen. Pam, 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 pam. Let's go. Juist. 25 seconden. Come on, guys. Nog even. Yes, finish the job. 10 seconden te gaan. 10 seconden. Vamos. Heel goed. En boom. Gaan we naar een side plank. Dus gaan we vanuit de zijkant plank. Yes. We hebben een plank hier. En dan wat je wilt met deze hand. Je wil je hieronder. En dan weer omhoog draaien. Yes. En dan weer omhoog draaien. Netjes. Met deze. Zorg ervoor dat je arm in één lijn is met je schouder. Dus je wil je arm niet te hoog hebben, anders komt te veel stress op je schouder. Waardoor je meer op je schouder voelt dan op je buik. Dat is niet de bedoeling. Heel goed. Blijf maar doorgaan. Kom. Goed zo. Trek het goed in. En dan maak het helemaal lang. Goed zo. Nog even. 20 seconden te gaan. Heel goed. Maak het af. En dan gaan we. 5, 4, 3, 2, 1. En boom. Andere kant. Maak je met je hoofd naar die kant. Ja. All right. 4, 3, 2, en go! Hou de schouder niet te veel. Hier naartoe. Ja, dat goed. Ja, dat goed. En go. Twist en lang. In en lang. Heel goed. In en lang. Natjes. Perfect. Heel goed, heel goed, heel goed, heel goed. 40 seconden. Kom als de laatste oefening. Dan hebben we een kleine pauze. En dan gaan we door. Dan gaat die 15 seconden te gaan. Maak het af. 4, 3, 2, 1, en boom. Alright. Maak je helemaal lang, jongens. Helemaal lang. Jesse, je mag wat drinken. Even water drinken.
Okay. Zo jongens, voor de volgende oefening hebben we een handdoekje nodig. Dan heb ik alvast de oefening die we gaan doen. Het zijn drie verschillende oefeningen die we gaan doen. Los. Dus elke oefening is één ronde van 1 minuut. En daarna gaan we die oefeningen mixen. Zo, we hebben dadelijk het doekje neer. We beginnen als eerst dadelijk met de rechte buikspieren. Zo, hiervoor hebben we deze. Strek je benen gestrekt, alsof je een facing down wordt aan het doen bent. Breng je je benen omlaag. Trek je weer in. Dit doen we 1 minuut. Daarna trekken we je knieën in. En als je hier bent, leun ik eigenlijk niet op mijn armen. Maar heb ik mijn knieën ingetrokken. Zodat ik echt een goede, diepe crunch heb. Dan maak ik mijn benen lang. En als je ziet, mijn bovenlichaam beweegt niet. Dat is oefening 2. En dan komt oefening 3. Dan breng ik mijn lichaam naar de zijkant. En naar de zijkant. Zo hebben we met de benen gestrekt. Met de benen ingetrokken. En dan met de knieën naar de zijkant. En naar de zijkant. En dan, om het zeker af te maken, doen we een ronde 4. Dat is het mixen ervan. Dus we krijgen 1, 2, zijkant, zijkant, 1, 2, zijkant, zijkant. En dat is, zeg maar, hoe je buikspieren helemaal doodgaan. Oké? Dus we doen eerst 1 minuut, 1 minuut, 1 minuut. En dan 1 minuut al die oefeningen bij elkaar mixen. Dat was om te beginnen. Nu omdat je nu sterk bent, je hebt je rust gehad. Zo is het klaar met het gewacht. Oké. Okay. Ga tijdje klaar zitten. Iedereen klaar. Doekje ready. Alles ready. Dan gaan we beginnen. 5, 4, 3, 2, en go. Yes. Hele goede uitvoering, Jesse. Twintig seconden nog. Goed zo. Probeer je benen helemaal gestrekt te houden allemaal. Gaat goed. We gaan het afmaken. 5, 4, 3, 2, 1. Alright. Goed rust even. Want dadelijk is het gewoon weer met ingetrokken benen. Met ingetrokken benen. En als je je benen helemaal intrekt, dan leun je niet op je armen. Oké, okay. Ja, let's go. Trek je knieën in. En lang maken. Doe deze oefening langzaam. Die wil je niet snel doen. Anders ga je alles te veel geven in één keer. En dan ben je zo klaar. Kom op. Nice. Alright. Goed. Nou eens naar de zijkanten. Oké? Okay? 1 ronde. En we naar de zijkanten. And let's go. Breng je knieën naar de zijkant. Hup. En dan weer lang. Knieën naar de zijkant. Hup. En lang. Goed zo. Zijkant en lang. Kom op, Jess.
Goed zo, meid. Yep. Nice, all right. Goed. Nou, gaan we al die drie mixen, oké? Dit is niet fun, maar wat leuk. Let's go. Bam. Come on, Jesse. Let's go. Netjes. En zoals je ziet, gewoon iedereen gaat hiermee kapot. Of je nou een six-pack hebt, one-pack, maakt niks uit. Dit is gewoon een killing combination voor jouw buikspieren, rechte buikspieren, schuine buikspieren, je armen, je schouders, borstspieren. Dit is echt full body workout, but at the same time, het is echt gefocust op je buikspieren. Kom op. Vijf, vier, drie, twee, één, ahoy. Goed. Netjes. Oké, ik ga meteen staan, Jesse. Yes. En dan gaan we even een rondje burpee doen. Yes, to be sure. Yes. Go, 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 go. Burpee allemaal. Kom, sta op. Op, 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 burpees. Vamos, orale. Sneller, versnellen, Jesse, versnellen. Trek je knieën in, hup, meteen omlaag gaan, hup, sneller. Kom maar. Kom op. Muay Thai in. Go, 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 get it, go, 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 get it, go, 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 go. Nice. All right, Meshi. Ga je even liggen? Goed. Armen onder je billen. Onder de billen. Benen gestrekt. Yes. En dan om en om. Eén been gaat laag. En die andere gaat op. Hop. Switch. Switch. Kom op, tegelijkertijd focus. Goed. Focus. Vanaf nu is survival round. Oké, iedereen is kapot. Kom, kom, kom. Let op. Hop, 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 hop. Go, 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 go. Niet stoppen nu. Let's go. Goed zo. Iedereen is moe, iedereen is dood. Dat was de bedoeling. We hebben nog een paar rondes, jongens, te gaan. En dan is gewoon de dubbele buikspierkwartier voorbij voor vandaag. Orale, andale, let's go. Yes, ik weet dat sommige mensen al hierna meteen wat gaan doen. Bijvoorbeeld, pak even Monique, die gaat dadelijk 100 kilometer fietsen. Bam, snap je? Lea, die gaat dadelijk rennen. Dat weet ik gewoon van Lea, heb ze me nog verteld, maar dat weet ik gewoon. Yes, Jesse, die gaat ook rennen. Zo, iedereen gaat zijn ding doen vandaag. Ik heb extra trainingen vandaag. So, we need to work. Yes, put in the work, mensen. Wil je resultaten zien? Put in the work. Come on, buikspieren, dat is gewoon belangrijk. Oké, okay. Jesse, mag je op je buik gaan liggen, alsjeblieft? Yes. En dan armen, die gaan omlaag. Naar achteren. Yes. En dan kom je bij, benen en armen van de grond af. Yes, like that. En nou daar een kleine beweging maken. Goed zo. Daar is ze. Benen gaan omhoog en omlaag. Samen met de armen. Goed, goed, goed. Breng de chest van de grond af als je omhoog gaat. Kom op, tempo. Laatste ronde, jongens. Survival rounds. Survival rounds. Kom op. Dat zijn de rondes waar je resultaat in gaat boeken. De rondes waar je niet meer kan. De rondes waar je altijd kan, dat is makkelijk. Dat is het begin. Dan ga je 10 seconden. Yup, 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 yup. 5, 4, 3, 2,
één, goed. Dan gaan we naar multi-climbers. Dat betekent dat je je handen neerzet. En dan ga je je knieën intrekken en blijven bewegen. Let's go, Jesse. Vamos. Goed, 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 goed. Leo, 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 Leo. Leo betekent versnellen in het Thais. Nog even, meid, nog even, nog even. Let's go, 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 bijna. Woo! Let's go, maak het af. Dan ga je 10, 9, 8, finish it. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hoppa. Oké, okay, gaan we staan, gaan we staan, gaan we staan, gaan we staan. Hoppa. We beginnen met Viva Burpees. Viva Burpees, 3, 2, 1, let's go. Dan ga je lekker naar voren, push-up. En dan staan, maak een sprong en lekker weer. Goed, let's go. Blijf werken, blijf werken, blijf werken, blijf werken, blijf werken, blijf werken. En met deze ronde hier gaan nog één ronde. En dan ben je klaar, Paletti. Yes, kom op, overleef het. Daar gaat het om, survive. Yes, dat je moe wordt, moe bent, dat is de bedoeling. Er gaat niks aan veranderen. Dat is juist de bedoeling van een workout. Ook al is het een half uur, het maakt niks uit. Ook al is het 3 minuten, het maakt niks uit. You need to die. Yes, wil je groeien? Dan moet je het gevoel hebben dat je doodgaat. Yes, kom op. Twee. Eén. Hoppa. Oké. Okay. We zien nog een oefening waar je alle drie dingen dit mensen. Die hele leuke. Dat wordt onze laatste voor vandaag. Yes. Let's go. Benen gestrekt, hou omhoog. Yes, 3, 2, 1, and let's go guys. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Hup, intrekken, zijkant en zijkant. Let's go. Omhoog, intrekken, zijkant en zijkant. Let's go Jesse, 30 seconden nog. Kom op. Finish it, finish it. Finish it. Kom op. Nog even. Nog even. 20 seconden. Who says it's gonna be easy? Kom op. Daar ga je. 10 seconden te gaan. 10 seconden te gaan. Leo. Hop. Trek in. Zijkant, zijkant. Daar ga je. Finish it. Daar ga je. 4. Maak het af. Maak het af. Maak het af! Ja! Ja! Goed zo! Good job! Nice mensen! Dat was de dubbele buikspier kwartier. Voor de mensen die deze filmpje terugkijken, dankjewel voor jullie inzet. Als opdracht is altijd even rennen. Is het in de avond dat je er terug aan kijken bent, dan doe een burpee challenge. Dat betekent dat je present een burpee. Ik ga je bijvoorbeeld hier naartoe. Doe je hier 15 burpees of 20 burpees of 30 burpees. En dan ga je even naar een paar meters aan de zijkant. En dan doe je dan 29 of bijvoorbeeld eentje minder dan hoe je begonnen bent. Naar een andere kamer totdat je 0 hebt. Prison burpee, dat is de opdracht. Ben je deze opdracht nu aan het kijken? Dan doe even cardio. Yes? Of ben je deze video terug aan het kijken overdag? Dan ga rennen, fietsen. Snel wandelen, iets wat jou kan helpen om veel calorieën te verbranden. Yes? Voor de mensen die niet terugkijken, die meekijken, we gaan even een groepsfoto maken. En voor de mensen die deze film hier terug aan gekeken hebben of terugkijken, maak even een selfie en stuur het alsjeblieft naar ons toe. Vinden we altijd leuk om te zien hoe goed je bezig bent. Voor de mensen die terugkijken, dank jullie wel. Wij zien jullie snel. Dankjewel Jesse voor je inzet. Yes.